de boetenomregeling. Mocht een scootje te betiert door de lijn wezen, dan moet hij volledig om de uiteinde van de boeien weer om opnieuw te starten. En dat is mooi sokkenwien, een hele poepetoer. Dat is een flinke straf dus dan. Dat is een flinke straf. En dat wordt ik, als er altijd in hongen als al heel let binnen. Ja. Het was er mooi voorkomen dat er valse starten nog binnen en wij nog letter uiteindelijk zetten kennen. Wat voor baan wordt er hier wat zield? Daar had het jongen. De A hong weer op het startschip. Ze kennen het nog wisselen in die tijd, dat hebben we net even. Maar baan A volgens onze gegevens. De op- en delbaan. En daar moet nog een vlagbarrière als een bakboord om of stuurboord omgaan. En die hebben we nog net zien. De IFK's, de kegel, maar die in. Dan mag ik wel even mijn boekje erbij pakken. Het is drok. Op een hegen maar protte publiek, protte boten. Het rood al jaren. Ja, en wij willen graag natuurlijk dat er wat meer wien stien hier. Maar ja, we zullen hier met waarmatten. De uitslagen van de oordeklassen die krijgen maast wel. De top 3. Daar was het van, hè? Ja, het is bakboord om. En we zeggen ik even de voorzitter van de IFK Sikko Heldoorn. Die er inspireerd is op het schip. Oorlezen gaan bij de organisatie en de wedstrijdbemanning. Maar bakboord om, dat betekent de eerste boei in aan de linkerkant lezen litten. Hoe lang hebben we nog te gaan? We zitten 2 minuutjes ongeveer. Ja. rond 2 minuten. En het gaat net hutjer. Nee. Het is zuiver nog minder wien als juster toen de grote aas ik wat letter starten. Ja, het is juist dat ik aan de vlaggen hier hebben waar wij zitten. Ze zijn dan er even wat strakker, maar het houdt net door. Ja, het is een krap schema. Met 4 klassen al je tegelijk op een dag op het wetter. En El zijn eigen tijdsbestek. Dan wist het ik, als het inhellen worden maat, is er ik haast geen ruimte voor. Nee. En toch zullen we nog in helimatten, tenminste dat wossen, van de sneeuwen. Bij Hielpen doet er vierst de volle minst hier. Het hele hege baren weer op Dieselmar. En dan wordt het nou al moeilijk ja, voor Noortelscootjes. We zorgen nog in hoe stuur wordt achter het veel deel gaan. Wil ze 1 minuut per derde minuut het minuutschot zitten. En dan mat je nog een startmaatje en er nog tussen. Want je hebt een gliedstart nodig. Dat betekent dat je het gonkje wat je nou al hebt, dat moet je eens horen om over die lijn heen te komen. Want even accelereren zit er Joert net bij. En dan laat er in, we kennen hem net zien, maar die laat er middenin tussen dat groepje in. En dan heb je een heel verdelige start. Nou, juist erin zit er ook de zweden in de groen om ons te betiet. Ja, als je dan te betiet bent, ja, dan is het helemaal desastreus. Maar we zullen zien. Zitten nog op een hele minuut van de start. Er staat wat wien. Bij de startkotter zit hier de Jestemar van Geerle Tadema. En het is nog 5 seconden voor de start. En we zijn los. Gelukkig, een goede start. We jaren in. Schot en toeters en signalen op het startschip. Dus iedereen kan los bij deze wedstrijd op de Hegememar. Vlakbij Heeg dus. Jestemar, mooi bij de Kottervoort. Maar wordt hij gelijk al uitdutsen. Terug Florian Zwart van de Uten thuis. En wat gaat het langzaam kozen. Het is stadig als wat. Ja. Ja, de mensen die het al naar de livestream joggen, die zullen het hier met waarmaten. En wij hoeven het helemaal vol te praten. We kunnen de plaatsjes zien zitten. Zal ik even vertellen waar het van de Moan woon had in de C-klasse. De Raderhoek. Woon Joert, Simon Kalsbeek. Het skip wat dus uit de A-klasse naar de C-klasse gegaan is. Omdat
Huid Kalsbeek het roer, het helmhout onjoen had on zo'n Simon. En dus moet je in de C-klasse beginnen. De Raderoek had dus van de morgen woon voor Gerrit Huisman. Maar de Utestriet komt van Galemadammen. En Jan Overvik, een top en 12, maar de twee gebroeders die weer treden. De B-klasse, Vonget Halsma, het Watten, maar de jonge Jan. De Nooit Volmaakt van Kees Riesebos, het Hielpen, wat Wadde en Jilles Wanstra. Starem, maar de Lonneke, wat treden. De uitslagen van de Leeds A-klasse, die staan er net op mijn schermpje. Dat zal nog wel komen. Even een orenknop indrukken. En dan zien we even naar de B-klasse. Nou, de wedstrijden nog nota. En het binnen de maar 2. Gaat Ulbeswagen met de Waaksdom. Onder leiding van Erik Jonker met de jonge Rijn. En Rijn Wiebel Leenstra met de dageraad staat er op het derde plak. En dan moet je het plaats even compleet. De C-klasse. Gerrit Huisman uit de Street is eerste. Na die 2 wedstrijden dus. De Raderoek is de nummer 2. En Ale van Ron Sieperda uit Heeg is der derde. Sibo Siesling kiest ervoor om gelijk vanuit de start waai oerstag te gaan. Hij kwam wat onder oren scootjes del. En maakt het gelijk de slag oer stuurboord. En waar komt de winnaars eerst? We zorgen daar bij de geul daar toch een beetje meer winst in. Daarachter draaien ik de wiemoen. Dat betekent dat er nog wel wat winst is. Maar het zullen stroken werden en het zal skipten werden. En Wietse Heerschop zit er ik weer mooi. Maar hier is nog niks van te zeggen waar je goed uit de startblokken waar kan is. De Makkemers komen daar ik wel aardig waai. Ze kennen ik gelijk al een stuk heger daar dan de orenscootjes. Skifte wien daar dan nou al. En de winnaar van Juster, Marijn Alsthoorn, maar de Emanuel, maar de KL in het Grutzeil. Die Juster een fantastische start, hè? Dat kun je nou net zeggen. Nee. Hij zit helemaal achter het veld en achter alles aan. En de Ilkje Jeroen de Vos komt hier net heel mooi uit de startblokken mooi. Is even de vraag waar nou het mooiste plakje wie. Dat kunnen we even in de gaten houden. Het wie de Utentus die helemaal mooi gele tadema bij het startschip ziet. En de Makkemers en de Snitsers, die zitten helemaal onderin. Arnold Venema. Dan zullen we straks beginnen met de bovenste ton waar de mooiste slagmaker had. Sikke Heerskop had een beetje onderdreeuwen. En kun je dan gelijk in één keer weer wat opstomen, want hij had net een hele florisante start gewoon. Ja, wanneer wordt een wedstrijd afbrutsen en wanneer net? Ik bedoel, dat is onder wedstrijdleiding natuurlijk. Maar als zij denken dat er oneerlijke kansen binnen ten opzichte van de scootjes. Dus dat de wien in een hoek heel oorstiert of heel oor omstandigheden binnen. Dan in een orenhoek. Dan binnen geen gelijkwaardige omstandigheden. En wordt de wedstrijd afbrutsen. Maar ja, het lijkt toch wel dat die wien dezelfde kracht een beetje houdt voor iedereen. En uit dezelfde hoek komt. En hoe liets beetje winden dan ik is, dan wordt er toch terugzield. Ja. Hier zorgen we nou Sietse Broersma, maar de Ora et Labora. Ja, er zit nog een verhaal al vast, hè? Ja, hij had juist er een protest van de wedstrijdcommissie gekregen. Of hij is hier een fok aan boord. Of een grutzeil, dat weet ik niet precies. Maar een tuig aan boord wat net keurt weer. Hij hier daar had er net missield, maar die hier er wel in het romlezen. En dat is volgens de reglementen net afstien. En hij heeft jet doen wat zijn sanctie daarop is. Dus nou een hele mooie dag
zou dat toch wel een enorme backsetter voor Sietse Broersma wezen kennen. Ja. Want als debutant in die grote aanklasse en dan juist er tweede worden. Hele broede start je er nog heen, maar Ja. hij had geweldig die natuurlijk. Ja, prachtig. En dat er dan jong het zoer krijgen, zoen. En net het zwiert houden mij. Ja, dan is dat natuurlijk heel spietig. Ja, dan is het zeker. En dan is het nog de vraag hoeveel punten krijg je. Dat kon Ja. ik net helemaal weer vinden. Dat is in het reglement van de IFK's. Maar daar zullen wel bepaalde sancties op staan. En dat is dan het aantal punten wat je krijgt. Wil je helemaal weer omzetten achter in de wedstrijd? Of krijg je een aantal niet aftrekbare punten zoals het dan is. Die mag je net bij het minste resultaat aanloeken. Nou, we zullen jong wel jaren. En dan komt het morgen wel weer in de uitsturing. Nou, ze hadden het paard naar de eerste tonnen net als mij al aan hast. Wat Justrik verteld, hè, die jaarbaan, no mooi aansten. Oh, dat is op een romreis. Dan moet je kiezen welke had je nemen. Dan heb je de gate, zoals het heet, Ja. het hek. Dan moet je trot hek heen en zo moet je het maar een beetje visualiseren. En aan de uiteinde van het hek moet je gewoon maar zien welke kant je van de mar tinken de meeste wien vindt te kennen en wij rond te krijgen van oorskoetsjes. Want dat is, als je wat in het vierde veld zitten, belangrijk. De jonge Jasper. Mooi skipper vrouwtje Ozinga. Hier is er net zo geweldig. Tol op de plak. En is dit de dwarpjester maar. Hier links. Zo samen kennen. Het nou wel heel slap, Koos. Zo zei ze. Het is, Zo zei ze. Deze deeltje het waar die laat je verdelen, toch? die laat je haar stil, ja. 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 Ik mat nog maar zien dat dit trokgong vindt al je. Dan moet er al goed wat wien bij komen. Ja, dit is er ook al mooi. Maar dat komt misschien niet omdat u zijn cameraboot er al voorbij vaart. En dat liek het erop dat er meer gong krijgt. Want nee, zucht, dit is ik net alles, ja. Tom Brundel op zijn thuiswetter hier. Ja, hij komt er net uit Heegmer uit de Gasmer, maar dat komt hier ik op de Vluurzen uit. Meervoudig kampioen. Juster gelijk al een mooie slagslijn met een derde plakje. En ken hij mooi het lichte Lietse skipke, de Lietse Lies. Je hoort dan weer wat met het lichte waar. Maar ik kan me net voorstellen dat er haast skippers binnen die echt van dit waar horen. Want dit is zenuwslopend. Ian houdt wel van wat huddere wien en wat meer wien dan de oor. Maar dit hele lichte. Nou, we zullen hier. De vlagen komt nog correct een beetje van de stok af, maar daar houdt het ik mee op. Hier ben net een soort leefhabbers voor deze wien. Maar ja, het werd toch het raam sjogeren. En we sjoggen, ik al die boord niet lezen. Ja, wat zou dat wezen? 3 keer. Ik denk dat de wedstrijd oprutsen wordt. Ja, en dat het goed is deuren en vlag op de Kotterheesen. Dat is een... Nou, het kan... en wordt binnenkort overgezeild. Staat er op het listje. Graag zoeken wij even dus finishskip of startskip. Ja, finish kennen we het net niet meer hoort, maar... Het is een blauwe, witte blokjes vlaggen. Ja, een blauw-witte blokvlag. En het kenwijze ik dat ze nog erop na starten. We sjuggen hem al hingen op de camera van Vince en daar is er. En we zullen alle wedstrijden binnen aanbrutsen en worden binnenkwart oerzield. En wat binnenkwart is, dat zullen we van de weekend nog wel jaren. Want dit is wedstrijd nummer 2 van de Grote A IFKS. Die stopt en Saskia Westerhof, de wedstrijdleider, gaat erbij zitten en eet een rappeltje op. Dat betekent dat er weinig actie meer is.
Dan hast natuurlijk op de app zien de wiens, de beslissing van de wien. Het wil jongens wel eens dat het bij begint. Ze kennen natuurlijk nog lang. En hier zorgen we de Starten. adviseur van het Graustersgoedje, Tammo Tammo Oosterhof. Die zo joe het ik even mooi. Want de Broren Tadema hebben jarenlang, ik altijd, en Ian zit er nog op het scootje zitten. Maar hij hoeft joe het net onder de bak. Want de wedstrijd is voor eerst afbrutsen. En dat binnenkort overgezeild, zoals er in het hand zit, dat zal joe het net meer wezen. Oké. Tammo Oosterhof. Hele goede laserzieler, hè? Heel vaak ik winnaar van de Snitsmieke. Ja. In de 90 jaren. Ik weet net dat uw bootje wat op het wetter is. Dat ik richting de Nautilus gaat. Het startskip. Om nog even te jaren bij de wedstrijdleiding. En het lijkt het wel dat deze man of niks in de gaten heeft. Of gewoon nog maar wat terugzielen. Ach, ze zijn er nog toch, hè? Maar het is ik schande natuurlijk ik van de organisatie weer dat het net echt bol. Nee, het... maar ik ben benieuwd als er nou nog letterlijk nog start wordt. Want dat... Nou, daar zou ik misschien is boordje daar even... Moet er nog even een orenvlager bij komen. Dat heet op kom- of praatafstand van het schip. Dan kennen ze informatie aan onderskippers. Wat er gebeurt. Nou, hier zorgen we de geblokte vlaggen. De endvlag nog voor het veld welkom. De baan wordt verloren, krijgen wij terug. Dat betekent dan toch dat de wien eruit is, maar er is geen vlagen voor die dat onderhoudt. Maar wij krijgen terug van de regie, dus wij houden het ik maar even terug. We houden het even terug. Onder voorbehoud zeiden ze er al bij. Nou. De fakkel onder de jonge Jasper. Ja. Ik denk dat wij maar koos even in afwachting gaan wat het besluit wordt. En maar even voor de beelden letten. En de moel even dicht houden. dynamische microfoon bij Martin? Ja, kijk. Ja, zie je dat? Ja, ik heb geen ontvanger hier dan. Ja, moet er nog
als we een dynamische verdraden hebben, die kan je bij mij inprikken. Ja, als we een dynamische microfoon zouden hebben, kan je die bij mij inprikken. Groot, hè? Ik heb wel een Engelbladen ook. Dat kan ook bij mij. Ja, maar die altijd ging die altijd bij mij in. Wil je dat filmen?
Die wil lekker warm, hè? Nee, helemaal niet, Jeff. Ik stond maar met mijn in de draag. Wat verdomme! Nee, doe maar. Huh? Bijna. Pieter Baas hebben en we hebben er weer een. Kijk, dat zijn de klap ook bij. Ja, dat deed me hem duidelijk lezen. Ja! Hij is alleen nog opgenomen.
in die boot wat naast een ding. Hey, ben jij er? Ik ga er wel. Hey Mark! Mark! Hey Mark! Mark, hoor het andere ding even weer. Dat andere ding even, de Steven Simon. Ja, bedankt. Hey Gerrit! Ik kom je redden. Hey hoi, dit is veel volgende hier voorzet. Kijk, mooi waren op zijn naast. Ik vind dat ding even wel. Ik denk het mooi. Ja, dat is wel goed. Ik denk dat het goed is. Wat? Dit is een goed nou. Ik kijk er al denk. En ik zwem in dit, nou. Dit ding. Overleven met de beeld. Ja, even op Eriksen Holle aanzetten. Ik ben niet Erik. Erik. Oh, heerlijk. In de boeien. Nee, net niet, hè? Ah, nee, nee. Oké. Ik wil hem terug, joh. Ja, nee, je stipt ons aan. Dat maakt je jongen. Los. Alles wint met de boer. Hey, man, die wereldklas heb ik hier, hè? Hand voor de zaak, hè? Mooi, hè? Hè? Kijk, hier is het ook mooi. Oh, dat is een Gerrit, die kan. Oh. Hè? Alles erin met de vrouw. Ja, ik weet dat. Ja, heerlijk. Handvol is wel nog lekker. Ja, weet. Ja, ik ook wel.
gaat het eronder, zodat... Hey, is dit een Magnum? Wat kost het dit? Net meer? Ja, dat dacht ik wel, ja. Hey Nieke, dat is ook een €3. Oh. Ik heb fix een Magnum. Volgens mij wel. Oh, die gast. Ja, Magnum, maar met mij betalen we €50. Zeker als je wilt niet, joh. Niet! Hoor hoor.
Schrik!
achterom. Hey, ja, bijna. Hebben we hier. Hè? Ja, nou, dat gaat hem mooi. Hey, hoi. Wat af? Jou even.
nemen we daarvoor.
Let op. Op nee, goeiemiddag. De Hegemermar. De trainer van het IFK Scootsie-Zielen. Nou, een valse start gewoon. Even bal met de wien. Want de Scootsie die het alweer heel kreeg. Maar om nog een kwartier van 5. Begint de tweede startperiode. Om het zo maar te zeggen. En dat betekent dat er toch nog wel wat wien kwam is. DM met Scott. En dat betekent elke. Het 4 minuten zijn. Normaal is het 10 minuten. Maar dat wie ze krijgt ik al bij de vorige start. Als er al een tijdsbestek is. Dat wat aan de kwarte kant is, wordt er een kwartere startprocedure. 4 minuten voor het start. Op 4 minuten zelfs straks weer de Japanner, de gele met zwarte bal, vlagen erin gaan. Ja, het correct creëert nog als de eerste keer, maar de start. Dan weer de neer aan de hand. Er is een liets beetje meer winkaam, maar het houdt nog steeds net oer. De versissingen binnen wil dat er wat meer. Liets beetje meer komt en constanter steen blijft, want ze krijgt, ja, je schuift toch het wetter oorspiegel in als ze krijgt Koos. Er zit meer beweging in het wetter, prachtig plaatsje. Dus het 4 minuten zijn, inderdaad, de Japanner. We zielen weer dezelfde baan. Het liep even dat ze die Ferrari zouden. Maar de redencilinder mooit nummer in de op- en delbaan. Ken ik iemand ondertussen de uitslag van de Lietse A-klasse. De klasse dit keer voor de Margong. Bernd de Kneut, maar de Eemlander woondere. Pieter Jelle Stulker via een woord, maar de Engeline Smeltenkop waar tweede. En zijn warmsgenoot Sjoerd Kleinhuis, maar de Lietse Janne Woudster waar derde. Nou, die man tenminste niks gezield. Hè? Ja, dit wie hun eerste wedstrijd. Eerste wedstrijd in de Lietse A. En dit wordt dus de tweede wedstrijd van de Grutte A. En we hadden er een muziekje bij, hè? Op het vaardek van de Batavier, waar dus studiootje is. Ik zag het, de familie, het is drok op het wetter hier bij Heeg. Nou ja, en dat ik naar de vlaggen sjog, Ilke, dan word ik net fleurig, maar ze zien. Nee, het zak het er weer helemaal uit. Ja. Het mooi mijn Nijdwan als er weer een volledige wedstrijd zield worden kan. Ik denk dat nog een keer afbrutsen wordt. Ja, reglementair mooi het tot 6 uur starten worden. Maar op een stuit zal er toch een besluit genomen worden. Maar je kan ze net elke keer weer op nieuw start litten. En als je deze vlaggen sjog, dan denk je van ja. Maar we zullen het zien. Nog een oorlog minuut ongeveer. Oorlog minuut. En ze binnen er al aardig dicht op, ja. Er binnen al een paar die heel dichtbij komen. En Sjug, ja, dit soort tastanden krijgen. Maar het hele ligt er waar. Wordt ik net. Heel het roppen of raast. Dit is niet eens zijn schuld. De Woestone hier vol in beeld. En daar hebben we weer een schot. En dat wie het in je minuten schot. En wil je toch een mooi briesje stiert bij het startschip. Je wordt zeker zield.
winnaar van Juster. Maar de KL in het zeil. Marijn Alsthoorn. En het lijkt dat Wietse Heerschop hier boven de boei drukt waar en opnieuw draaien met opnieuw op die lijn aan en dat maar nog maar een paar seconden voor de lijn. Wordt dat negatief voor hem. En we zitten op minder dan 4 seconden van het startschot af. En daar weer het schot. En ze binnen was. En werd we geen toeter of zijn dat er gewoon te betiet binnen. En nou maar hopen dat we de hele wedstrijd uit zullen kennen. Ja, en dat hij weer wat steen bloot, want de strijdber hier van Sibo Siesling. Ja, het is drill weer. Het is. En we zien die erachter lezen de oor uit Labora. Hier nog op bezoek bij de protestcommissie. Er is nog een hele lijn van de startlijn af. De jonge Jasper links. En hier ik al een protestvlagen in het wand bij de winnaar van Juster, Marijn Alsthoorn. En dat weer misschien dat de oortreeuwen bij elkaar op de lijn. En hier, ja, duidelijk de protestvlagen. En zien waar wie dat dan? Is dat zien het scootje wat Boppen hem leidt, Sibo Siesling. Die gewoon nou wel hut oer hem heen rent. Als je van hut praten kennen, maar in verhouding naar Alcoor gaan ze er hut doorheen. Ja. De Jos Spijkerman, de umpire, vaart erachter. En ja, die kent nou net zo volle middenwand, denk ik. Zullen we het zien hebben? Ja, dan hier er waarschijnlijk wel een vlaag omheen gedaan. Hij heeft 3 vlagen bij hem, waar er mooi zijn er nooit aan ken. En je wilt nog even wat praten. En dat zult dus toch zien het scootje achter hun wezen. Draai maar een rondje. En het lijkt erop dat dat hier nou gebeurt. Ja. En waar hebben je dan? Is dat Sikke Heerschop? Nee. Dat is de Ilkje. Jeroen de Vos. Ilkje 2, die hier, ja, afwoestag je het natuurlijk, ken ik. Ja, ik dacht hij. Ja, maar ken ik een protest wezen. Ja, ik je nou een rondje draaien, Matten. Dan ben je een jaar maar onder de pan. Ja, dan heb je de keuze om, vooral met deze wien, dan toch maar de keuze om op de gok te nemen om het terug te zetten. En maar hopen dat de vlagen eruit hellen wordt. En dan ben er hier nog gewoon, ja, die haast nog oer de startlijn heen komen matten. Arnold Venema, luidt hoe stuurboord. Komt die dan mooi? Nee, en die maat ik al achter in Del. Ik net heel mooi uit de start bij. Lucas Bauma helemaal bij de goal. En op het stuit keert de goal het vaarwetter voor het wedstrijdziel. En matten alles goedjes omheen. Ik al lees je, ook al ga je zelf nog wat meters, maar de leidt in je onder dan. Mooi de skipper romte voor de wal vreeg je. En ben je verplicht om mooi te draaien. Arnold Venema, ik achter Sikke Heerschop Del. Maar dat hoeft voor eerst nog niks te zezen. De Makkemers liet je heel mooi de startblokken waai. Mooi Arend Wisse de Boer. Die liet je toch voor eerst de mooiste startje te maken. De kampioen 2016.
Tom Brundel, Lietselies op eigen thuiswetter. Tenminste vlak bij huis. En die wordt je oerstart dwongen terug, zeker heerskop. En dat is de maar de vraag dat zo verstandig hier. Lucas Bouma gaat er doorheen, maar had geen Lucas Bouma de voordeel? Nee, die liet het ik oerstag voor de oerstagmanoeuvre te kiezen. En we hebben achterluid Giel Tadema. Waarop Jester maar. En hier zitten weinig gaten tussen hier. Dan moet je al echt mazzel hebben om hier een gatje te vinden tussen al deze skippen. Maar zij beziek je het al. Ze jouwen Wedel en sturen achter Lucas Bouwmadel. Want oerstag gaan onder een oorzintuig, daar vaar je ik net hier mooi voorbij. Beziek je de vrije ruimte te vinden. Dan heb je keurig achter Del de uitkijk voorop. Hij gaat omheen en Sikke Heerskop kiest er ik voor om nou de stuurboordslag te maken. Uit en thuis. Heel traag uit de startblokken. Maar ken je er wel een stuk heger dan de scootjes eronder. Maar dit lichte waar ken je soms een heel lang in voren zielen. En dan zullen we nou weer, wij lezen hier wat meer bij de heegste tong, dat de vlagen weer helemaal nu onder hing je. Dat die wien er weer even heel uit is. En we laten nog achter Jaap Hofstee. Dat is... Dat moet zeker Heerskop wezen. Zeker Heerskop wezen. Maar deze scootjes krijgen een gonkje. Het zwarte wief, juster ik heel onfortuinlijk de boeirekken op Starum. Zil zich Joert ik wat reverseren willen. Ik ben eigenlijk vier dat ze die tonnen, dat ze die del zetten ha. De winnaar van Juster. Welke slag gaat hij kiezen? Hij is helemaal naar de indictasield. En dan ben wij benijd wat die slag hem oplevert. Sluit op touwen. Mogelijk aan Udelkoor, hè? Ze hebben de extremen opzocht vanuit de start. Daarom liep het ik een heel lang uit me te lezen. Maar ik denk dat de gaten gelijk al groot binnen. Maar als die ene echt volledig de hele stuurboordskant zie ik het dan hoor heel al bakboord. Ja, dan liep je de eind al heel vier uit elkaar. En wij binnen bereid wat het makkemerscootje dat er boven luidt. Maar het likt je toch Arend Wisser de Boer die heel eind voortroen is bij het makkemerscootje. Want zij luiden er zelfs nog een lietsbietje onder. Wien wel vrije wien. Maar sla je gewoon een enorm gat met de noemer.
Nummer 2 hebben we nog het zezen, want we weten het maar mooi degene waar ze mooi heel mooi voorop leiden. Het scootje dus van de Griek, mooi het dwarpse wapen in het grutzeil. En dat had ik alweer achter op reg. Rust aan boord. Zie je met Huddewien dat ze vaak al wel wat aan de hege kant zitten om het schip in zo rug mogelijk. Als het heel licht is, dan is ze juist wel opzettelijk wat aan de lege kant zitten om het zeil een beetje te hellen litten en het natuurlijke profiel erin te krijgen, dat het al vanuit zichzelf al een beetje de bolling krijgt. Want als het zo licht is, dan doet de wind dat haast net en dan help je het schip zeg maar om de goede balling in de tuig te krijgen door het schip steeds maar een beetje te kantelen. Hier de bopperste tonnen. Nou, dan wordt het nog even verder bij binnen. Juster water 11e. Arend Wisse de Boer. Ik ben benammen benijd waar de KL zit. Die moet er ergens oestuw wordt helemaal bij de dik zitten en komt dan op bakboord oorzielen of zit hij nog een heel eind voort. Dat is van nu deze positie net te zien. Die zit hier helemaal boppenin. Ja. En komt die dan daar dicht bij Arend Wisse de Boer? Is die er dan? Of nee, die laat je nog volle heger. En dat liep het een mindere slag. Ze moeten er wat meer aanhouden. Arnold Venema. En daarachter de winnaar van Juster. En als ik het goed zeg, is dat ik Sibo Siesling die daar nog weer achter zit. Die ik helemaal de uiterste walkezen had. En hoe dicht komen deze dan nog bij elkaar? Ik Arnold Venema had een mooi gonkje erin. Ken aardig heeg. En Liekert, ja, dat komt heel dicht bij elkaar, Liekert het. Ja, nou, we net, het is toch wat lastig inschatten met de camerabeelden. Dan ken de snitsers de romvoordeel. De gebroeders Venema, Harold, zijn broer, ik mij achterop. En Harry Amsterdam. Dus een adviseurs, geen gebrek op dit schip. En daar zeggen we Arend Wisse de Boer. Mooi de drie gebroeders al oersdag gaan. En die had waarschijnlijk de heegste tonnen al in zicht. Of maakt hij nog een tussenslag?
Wiels de wien weer op is, Koos. Het gaat hier net oer de hele tijd. En dat zorgen we ik bij Arend Wisse, die waar heel iets beetje vooruitgang had. Ja. Ik denk dat het lang lucht is, jong. Dus. Maar dat is spietig. En je zit in één keer weer wat meer wien. En dan kun je soms toch een hele mooie slag gaan. Maar het is maar correct of je het treffen met de wienbaan. Hoe je uitkomt. Want je kan nog wel wat verschoningen in komen hier. Zeg maar, hier lezen ze praktisch stil. Ja. En daar links daar gingen ze gewoon een hele mooie vlaag wien te pakken. En daar doe je niks aan. En dat betekent dus wel dat ze heel lang onderwijs binnen naar die boppenstatonnen. En wat verkoeling voor de bemanningsleden lijkt het wel. Soms doet het heel lang en dan in één keer doet het weer. Ja, je maakt je geen wien mooi. De wedstrijd staat nog net in de brand, dus dit is wat Voor die bedage. voor die bedage. En je zeggen we ik alweer dat ik op Nijder alweer maar de boeien sleep wordt. Dat betekent dat de wien toch nog steeds van richting verhoort. En wordt dit dan een gildige wedstrijd? Dat is ik nog maar de vraag. Hij kan op Elstuit eruit sketten worden, zoals dat dan heet. Al last worden. Maar deze skippen hebben de gang aardig te pakken. Sjugge Lucas Bouma. Nou, oer. Gele Tadema heen erin. En die besluit hoe start te gaan. En hebben ze hier al wat wien kregen. Dat is nog een ooi fotje. Dat liep het er voor eerst. Hier krijgen ze wel een siegje. Luid de KL, ja, die get ik hoe stag. Hier krijgen ze gewoon nou ik een mooi gangje te pakken. Luiden ze krijgt nog stil. En dit maar toch de gediksters wezen. Arend Wisse de Boer. Mooi mede-eigenaar Hans Boersma. En dan is er nog een Boersma broer die mooi de eigenaar is. Ja, deze gaat nou aardig de gang te pakken. Sjurre de Boei voor de kop. En zoals nou liep het. Als dat tenminste de lezer der 2 bij elkaar. Maar we nemen aan dat dit ja, de orenboei loopt eronder. Dat ze hem zelfs een beetje rondbezield hebben. Ze horen die hichte ik. Want de wien kan zo verschrikkelijk skiften hier. Vallen kan altijd. Waarom heeg net. Pas dicht bij de boei. Dan kan je ze misschien eens een knikje op een schootje aan. Maar ze zielen behoorlijk heeg boven de boei uit.
En nou lijkt het dat ze een beetje door de grutskoor te vieren en een paar graden leger zielen. Maar met deze wind, ja, ik had al een paar keer zo en ken die soms zat 20, 30 graden draaien de wind. Dat is... Het zal Griffin het zou wezen, maar ja, het lijkt het op. Hij staat alleen nog op de foto dat er toch een knappe vastsprong had. Arend Wisse de Boer. Ja, we zijn even benijd weer dan de gele Tadem en Lucas Bauma. Die kwamen van de orenhoek al. Hoe 4, ja, die zien we hier in beeld, maar we zien de boei net, dus dat zei ik nog niet. Maar die had hier een mooie vlaag te pakken. Nou hebben we een better shot. Rugs Lucas Bauma. En links Arend Wisse de Boer. Dat liet je toch voor eerst de koprenners. En dan maakt Lucas Bauma nog een keer oestag. En dan zal Arend Wisse waarschijnlijk als eerste om de bovenste ton heen gaan. En het zou mooi wezen voor het Jorbeterscootsie, de grote pier van Lucas Bauma. Want ja, juist er, de laatste. Ja. En het is maar goed dat ze die hechten houden hebben. Want we zien de fok nou ik alweer een liet beetje invallen. Dus dan hebben we die hechten nou toch weer nedig. En kruist Lucas Bauma er toch een aardig stukje achter. Ja, dit liep het vrij dichtbij, maar sjoch, zonder het inzoomen is het god een heel stuk grutter. En dan mat je ik nog een keer. Want daarachter kom ik alweer een paar scootjes om. En daar zal hij erin betiezen rekken dan je mooi Arend Wisse de Boer. Nou, we zijn ongeveer een kwartier van 4 uit aanzet. Iets letter. Dan hadden we toch een mooi skoft werk gewoon om bij deze tonnen te komen. En dan maakt ze die orentonnen, de bob, daar maakt ze ook omheen, hè? Ja. Dan zorg ik dat toch Lucas Bauma hier wat minder uitkomt. Ik neem aan dat dit het makkemerscootje is. Daar draait er achter Del. Maar waarschijnlijk hebben we daar, ja, ik moet het maar even nu te onthouden, want de snitsers die ik met volle gang op maak komen en komt hij dan op die Trodewien? Of wordt er hinderd? Deze beelden zien we dat het beter, ja. Zelden rust, ja. Dus helder rust, maar Lucas Bauma is op die toestag. Alleen dat de gong, Eruit. die Ja. is eruit. En Sjoggers, hoe roms hem oorzielt hij die boei. De scoorten die ben al een aardig aan opviert. Deze hebben we het zeker voor het onzekere naam. Maak hem om de tonnen, Klaas Couperus. Dan de zelden rust. Harold Venema. Maar En dan de Grote Pier. En hier beginnen ze toch een aardig konkje te krijgen, de skippen. En dat zou voor de wedstrijd mooi wezen. Een krachtje erbij. De KL. Ingevecht mooi Sibo Siesling.
En voor eerst levert dit je geen problemen op met de tonnenronding. Want ze hebben al een aardige knik op de schoot zoals het heet. Ze hebben hem al net met helemaal heeg onder wien. Ze kennen de rom op on. Boert houdt haar de nummers 5 en 86 in de strijd. Het is toch wel wonderlijk, hè? Nou had het toch aardig de gong. En hing het protestvlagen er nog in bij de KL. We zullen even zien. Voor eerst liet het de vlaggen verdoen. Nee, daar hingen geen vlaggen meer in. Dat zou wel fijn wezen. Dan hebben ik wat jeder de uitslag. Oké, daar haast nou net van praten met 12 uur vertraging of meer dan 12 uur vertraging. De wien is ik alweer draait, want normaal maakt dit toch een heel Wiense rakversie, hè, naar die orenboei. En net een gijpton, maar het is gelijk al een gijpton. Oké. Even zien. Zeker heerschop. En Gele Talema. Maar de EA in het Jestermar. Ja, dit... En kiest de ene ervoor om de loertel in te doen. Dan had de oren gewoon de fok aan dezelfde kant als de grutschot. Want de wind die liet het ik wat rommen te wezen. Tom Brundel. Dit hier achter de EA. Als joggende om de ton heen. Dan moet er nog zo'n komen. En dat betekent dat tussen de eerste en de laatste dat er al een heel groot gat zit. Ja, die ben je nog volop aan het kruisen. Nou, de bopperste ton. De Ilkie 2. En de jonge Jasper, waar is de jonge Jasper? Die hebben we nog net in je neemt. Nee. Die hebben we nog net in beeld gewoon. Ik ken het zo bij deze beelden net zien. Dat maar dit vrouwtje Ozingen wezen die nou om de ton achter de Ilkje delgiet. En dit is net een mooie start van het snelle piepstersgoedje de jonge Jasper.
Duurt het dus. Rondje nou ik de ton. En waar hebben we er nog net gewoon? Dan hebben we er net gewoon de Woeste Arne. Walter En de de Vries. Ora, het Labora nou net. Ziet zijn Broersma. Toch de goede verwachting van Walter de Vries achter de jonge Jaspers hier. Maar dat kan ik verkeerd Oké. zien, hè? Dat is zo Want kennen. het is net altijd duidelijk op de monitor, hè? Maar de skittering, maar het lucht. Ja, die zit daar Dit is- achter. Ja. Dit is Wietse Heerschop. Ja, kan het waar? Je hebt even plakjes. Het is het Ora, het Labora en Zeeuwischen. Ja, Hofstede. En dat luidt het rakken nou toch goed in, want dat is ook de bedoeling van een op een deelbaan van de bopperste ton, dat het verder naar de onderste boei gaat. En als de fokkeloer erin kan, dan betekent dat die wing gejocht van achteren komt. En dan moet je kiezen hè, bij die onderste tonnen. Welke van de twee dat ze nemen. Ja, dan gaan ze nou de keus. Dan zullen we daar het zwarte wief. En die is dan er toch mooi tussen roegelen, zonder dat wij het zeggen. Die zit je vlak achter Sibo Siesling. Dan zielt hij zo'n beetje op het 5e plakje voor eerst. Wat heger. En dan beziek je dat je de wien wat uit die turen van de oren helly. En voor eerst ligt het dat aardig te slagjen. Maar hij had een scootje boven hem. Marijn Olstoorn. En hoe grut is het god, maar de koprenner Arend Wisse de Boer. Die wie al een heel stuk jadder om de boei dan dit ploegje. Maar er is haast niks van oerbleun. Nee, hij liep het wel dat er gewoon inhellen wordt, toch Makkem. En zelfs toch Lucas Bauma onder de turen. Had hij nog genoeg vrije wien om hier onder deze scootjes uit te komen? Voor het beeld lijkt het dat Makkem al naast hem zit, maar het is aardig inzoomd en daar hebben we alles eerder de mist in gang. Maar het god is in ieder geval helemaal verdwenen. Het lijkt het dat het Makkemersgoedje wat meer gong had dan Arend Wisse.
Dat zou al betekenen dat er ik al wat wien uit het tuig wijn neemt. Maar ik zie Siesling komt er aardig, al lijkt hij toch nog wel wat meer erachter te lezen. Maar dit beeld kan heel erg vertekenen. En dan wacht je maar even op de eerste tonronding. En hier hebben we de eerste boei van de gate. We sjuggen de loten er al uitgaan en iedereen in positie. Maar de hele grote voorsprong van Arend Wisse de Boer is verdoen. De snitsers zitten die nou nog boord om boord met Makkem? Dat is even de vraag. Ken de Makkemers voor Arnold Venema-del? Arend Wisse de Boer kiest voor de orenslag en hij had ik net volle keuze. Hè? En hij luidt is nog wel eerste. Maar dat luidt er wel, maar er is nog niks van te zeggen. Dan zie ik hoe langzaam die fakkel gaat. En dat is net dat ze hem net rissen kennen, maar juist om die gang erin te houden. Ja, Ik ken hem. Arnold Venema, die ken voor de Makkemersdel en die schoot er een plakje mee op. En nou met ze net onder het tuig en dat doggen ze keurig, hè, die Makkemers. Want ze komen wat heger uit bij de boei dan de snitsers. De Grote Pier is achter Het de dikste scootje zetten. zucht maar eens even. Als je dan wat verder voortkomt, hoeveel heger je om die boei heen uitkomen. Maar hebben de snitsers genoeg gang om dat gotje dicht te houden. Ze willen de vrije wien houden. En dan kun je wel heel heeg opstekken. Wat Klaasje Peres doet, maar je moet de gong wel horen. In ieder geval sluit u het gat voor de achtervolgers goed aan. En dat is in dit geval Sibo Siesling. Die machine grutte zwierenskip. Ik altijd wat liever meer heen wien wil. Maar je toch keurig voor hem mooi doet. Maar sjug eens even hoe rom hij om de tonnen heen komt. En daar zal deze man haast indoeken, denk ik, de KL. Want die ging wel mooi gong. Sjug maar. Die ging gewoon in het gat. Krijgen de gong jeder te pakken. En dan er gewoon oer Sibo Siesling heen. Ja, en een stukje heger als de Makkemers komen zij nou toch uit, hè? Maar nou, ik keelt bij hun de fok, dus ze zullen wat afvallen moeten. Gele Tadema kiest voor de boei. Nee, de Geul. Tony Brundel dacht het ik. En dan is het straks mooi mee met de Sjen. Waar we het al vaker zijn. Arend Wisse de Boer. Lucas Bauma. Die kiezen daar in de Varijn om eerst naar de Geul te sturen. En de snitsers, mooi de KL. En de Makkemers. Die kiezen de Orenhoek. En dan ben wij benijd straks hoe dat weer bij de bovenste ton uitkomt.
En dit mat er dus nog de tonnen aanrennen. De jonge Jasper. Ze hadden de slag net heel 4 terugzetten. Er weer nog wel ruimte, maar ze kiezen haast alle hier voor om terug het midden naar de goal te zetten. En net extreem naar de wal. Naar de indicta. De nummer 12 van Juster. Nou, heel dal achterom. En het duel Heid en zo'n heerschop. Juster in het voordeel van de jongste. Dit ik het jood correct oors om te wijzen. Het Heid Sikke. Die laat rom voor zo'n Wietse. Wanneer telt een wedstrijd? Een aantal cruiserakken houden ha? Of net? Of is dat net gewoon te jaan? Ja, er moet er zou geen tijdsbestek of hoe, maar er zal inderdaad wel een volledige route zield wezen Oké. voordat er een heeldige wedstrijd is. Geen broes voor de kop. Het rood al je mooi. Maar het zou nog veel mooier wezen. We mommen. En dan zitten we besleerd dat we toch wat meer wien hebben. Wietse heerschop. Maar de woeste aan. De Meren, Utrecht en Wenneter. Hij kwam net mooi te start. Hij was boven de boei drukt, dus vlak voor het startschot moest hij nog met dat hele liedje beetje wien een volledige gijp en een oestagmanoeuvre maken. En dat verklaart ik waarom hij Saf hier achterop loopt. Juster als debutant een mooi vierde plak bezield. Ja, net een Duits gelijk. Arend Wisse de Boer had de slag ik inzetten. En liep het voor eerst nog rond boven Lucas Bauma te zitten. En hier liep het te wien ik wil een beetje weer wat meer rond te lopen. Er zit wat meer gong in de scootjes. De KL, daar gaan ze nog rond voor de L. Dat waren toch de scootjes die de orenhoeken keerden hierden. En weer binnen de Makkemus, want die zitten heel dichtbij deze mannen. Die sjuggen we voor eerst ik net. En sjuggen eens even. Zo zuiver wat een broes voor de kop koos.
Er zou er dan toch nog wat meer wien komen. Daar zit dezelfde rust. En de Makkemers daar weer boppen, denk ik. Nee, dat moet dan nog eens goed worden. Anders ben ze wel een hele lange afval. Dat ben ze wel. Bakkem had toch een behoorlijke mindere slag maken. Het is wat onduidelijk het zeilteken, maar Klaas Cuperus valt hier een beetje bij dit kopgroepje bij. Want hij kwam toch voor Lucas Bauma daar om die ton heen. En liep het de drie gebroeders dan wat minder gang te hebben dan Lucas Bouw. Maar hij zit nog wel een mooi stukje heger. En rint ik wat heger. Lucas Bauma jouwt ietsje leger del en krijgt er toch wat meer snelheid. Maar dat winnen Arend Wissen de Boer en zijn bemanning weer qua hechten. Ik een oortype skip. Grutter, pier, volle grutter en zwidder. En dit oude langwatersgoedje is een wat finer behelle skip. Ik denk, ik krijg de ton in beeld, maar... Die loopt nog heel veel voort, hè? En iets meer aan de bakboordkant er. Ze moeten er nou omheen draaien. Ze binnen waarschijnlijk nou omheen gedraaid. En daar, Arend Wissen de Boer, die maakt het zich nou op om de tonnen te berennen. En ken hem dan Helly. We nemen on van wol, want Lucas Bauma die is nogal wat via de trossieltje. Dan zou die of de volle meters maken gaan. Of Arend Wissen te min. Ze krijgt hier een behoorlijke knik in de schoot. Het soepetje dat de wienje weer wat draait. Jaap Hofstee. Die bij dus correct voor de kopjes. Seren. Mooi Farinlight. Mooi Farinlight. Die komt nou stuurboord op dat ploegje skippen on. Wat er om bakboord en liek het keer ik goede zaken te dwaaien. Ja, die komt nog aardig bij Lucas Bauma in de buurt. Kan die daarachter in dat gat draaien. Die ziet ze krijgt de KL en Sibu Siesling daar nog dichtbij. Die sjuggen we nou net in beeld. Jaap Hofstee maakt het een poerbeste slag. En het Makkemerscoetje liek het je de verliezer te wezen van dit cruiserak. Maar we binden de boei nog net voorbij. Dus we horen uw scroet nog even droeg. Maar dit zijn alle drie scootjes die de slag
bij die onderste tonnen. Dit ben alles goed. Deze ben, ja. Links maken haar. Ja, de eerste naar de goal daar. Zo Ja. vier mogelijk naar de goal. Arend Wisse de Boer gaat als eerste om de tonnen. Die dat de vorige route ik al. En wie is krijgt in het Vaderwiense rak zijn voorsprong aardig kwijt. Maar had nou wel weer een mooi gatje slaan. En Lucas Bauma pakt 2 plakjes, denk ik. Ja, die pakt wat plakken en nog belangrijker, hij pakt ik een mooi gat. Ja. Want de nummers 1 en 2 liet je nou voor eerst al een heel eind eruit te lezen. En dat is voor hun in het Vaderwiense rak straks zo gunstig. Zou dit een makkelijk wezen? Dan zou die zich toch weer wat hersteld hebben. De Snitsers, Ja. Arnold Venema. Ja, het komen stuurboord aan. En Matte hier Deljan voor het Zwarte Wief. Er komt wat tekening in de street. Dan zitten deze mannen nog dicht bij elkaar, maar de katjes ertussen liet je ietsje groter worden. En is er dan ik zeker heerschap al? Ja, zeker. En die had een hele mooie slagslijn dan hier. Waar we dan kwijtrekken binnen is Sibo Siesling. En maak hem. En maak hem, want die is nog steeds net om de tonnen. Of hebben we maak hem even mist bij een ronding. Ik weet dat ik van de boeirondingen ha. Hij komt erom in. Sahé hoeven zie ik net. Je zult het ontwimpeld, zie die cirkel behoorlijk dwars op het schip van Marijn Alshoorn. Dit is Sibo Siesling, dacht ik. Zouden je toch zeggen dat de Makkemes daar toch nog ergens voor zitten, maar zit die er nog voor Lucas Bauma? Oh, dat wil mij net aan. Het Ken ik haast net. De Ilkje. En daar hebben we het Makkemes goedje. jongen, jongen. Wat had die een minder slag van nou haast gelijk met elkaar om de boei heen. Zakken die je nou heel 4 achter ziet zijn broers, maar die ze krijgt als 15 om de boei kwam. En de Uten thuis, ja, kan die de boei brengen. De fok kilt. Dan ben wij het oorzicht even een beetje kwijt. Maar het lijkt dat op het zondeplakje de Ilkje boei kwam. En deze hebben nog moeite om de boei te brengen, Satasjen. De fok valt in. Sas kift het die wien. Zo zei ze lid maar wat vallen, want Sak kom je ik net vooruit. Hij wordt ervoor wel weer wat positiever.
En positieve budget voor die scootjes dat er weer wat rommer in valt. Want dat zien we nou ook uit en thuis. Daar zielen ze nou weer. Maar zij hebben ik last van de turen van die Sietse Broersma die er boven hun zitten. En als die een keer om het ton binnen, dan zal het voor hun ik weer makkelijker wezen om wat hoger op te stekken. Maar dit is kraapje. Deze matten heel soort hicht te pakken. Nou is een lietsbietje 4 is. Maar de gong weer er aardig uit. Ja, nou krijgen ze hem rommer. En kennen ze de boei dan bij Helly? Nee. Florian Zwart zit onder de boei en giet er dan mooi een opstekker eromheen. Hij shut ik wat achter hem zit. Hij mooi net oestag. Dus hij beziekert het. Mooi een opstekker waarschijnlijk om oer die boei heen te komen. En slaget hem dat. Makkem is al oestag gegaan. Die had ervoor gekozen sowieso om een slagje te maken. En dit is een hele lange opstekker hier. Je beziekt je op de snelheid van het schip om die boei heen te komen. En hij mag in een enkel onderdeel van het schip de boei rijden. En dan wordt de kraallijnen er even wat in lutsen. Ja, dit gaat voor eerst gaat dat goed. Ja. Oei. Prachtig stuurmanswerk van Florian Zwart. Mooi uit en thuis. En ja, daar mooi. De Makkemers. Nou, als eerst om het tonnen wie je. Wat had die dat nu verdienen? Wat die had. De regerend kampioen. De site krijgt mooi net een onderdeel van het schip marathonruitje. Dat is bij de SKS, dat is een van de verschillen, hè? Ja, de SKS mooi. De geek, de boeieruitje, wat ze dan ook nog wel eens doen. Als ze er haast binnen, dan het hele tuig wat zakje. En dan rolt die boei nog wat langer onder die geek terug. En hier bij de IFKS mooi dat net. Is dit dan de spanning van het prolongeren van je titel? Want dat speelt het altijd in je achterholle mooi. Binnen we nou al zo goed als Vlieten hier. Het is natuurlijk nog maar de tweede wedstrijd. Maar van 2 naar 15 ongeveer. Ja, 2 naar 15. Want daar hebben we Wietse Heerschap ik al. Die krijgt weer wat ontsluiting. Ze zijn gewoon goed uren aan de gang. Ik ben benieuwd wat de commissie doortazen. Hier zullen we de koprenners. Arend Wisse de Boer en Lucas Bauma. En daarachter zullen we nog helemaal geen zeiltjes. Die zitten er wat... Ja, de camera helpt dus even wat. Die zitten wat heger, maar deze lezen nou toch wel een lietsbietje voor op dat groepje. Zij haar gijpt. Ja, en het Zwarte Wief, als het over winners en verliezers had, Makkem had er dus Striem Indiën in het vorige cruiserak. En Jaap Hofstee van de 10, maar het Zwarte Wief had het heel goed in. Deze man had een mooi gangje te pakken. Het lijkt dat de wien ietsje meer of ietsje constanter is. Ja. Ietsje zielbaarder waar. En hoe is de verhouding dan tussen
het Zwarte Wief en Lucas Bouma. Dat is een beetje moeilijk in te schatten. Maar het lijkt het Zwarte Wief hier aardig opkomt voor de win. Ja, dat is... En Makkert, Arend Wisseboer dezelfde slag. Het lijkt er wel op dat hij nou weer gijpen gaat en dat hij ervoor kiest. Ja, daar gaat er. Hetzelfde als de vorige keer. Dezelfde slag. Eerst naar de Gulta. En zij had nou een mooi gonkje en dat maakt het voor de skipper en bemanning al hier wat fijner om het skip te handelen. Je zag het, hij laat haast net meer stil bij de boei, maar shit in één beweging eronder terug. Het nadeel is wel dat je onder al deze tuigen trommatten, de wien die komt uit die hoeken waai, maar als hij saffelijk gunstiger is. En dan liet je deze skip en Jaap Hofstee, nou, het is Lucas Bouma dan toch behoorlijk dicht bij elkaar in de buurt te lezen. Ja, en ik, Jaap Hofstee, kies ervoor om stuurboord uit te gaan. Dat schijnt toch echt de enigste slag te wezen. Of... Nou, hij had het helmhout wel die kant uit, maar nee, hij gaat weer wat waarom. Hij mat ik nog een eindje. Hebben we gedwongen om deze boei te nemen. En ja, dat zullen net heel blij mee wezen, denk ik. Want het liegt er toch in eerste instantie op dat hij van doel weer om mooi te grijpen. Blijkbaar zitten er ook nog wat orensgoedjes. En kon hij er net verdel komen. Ik alles heel dicht bij het kampioenschap West. Te jaren, mooi het Zwarte Wief en de Makkemers. Wie vliegt hier nevens mij, als ik het net verzin? Ja, past er weer Vlien hier in het kampioenschap tweede. Achter Klaas Couperus. En En wist waar hij Vlien hier woon. Op Heeg. De man die nou onder leiding gaat. Arend Wisse de Boer. Tweede plak weer voor Klaas Couperus. Nou, hij had tweede lijn, maar is bot aanzakken. En op het derde plak weer het Vlien hier de liedverlies van Ton Brundel. En ondertussen zeggen wij dat er op het... Nou, het is net het startschip, het is een oorschip. Het is daar is de finish erin lutsen. En dat zal bij de bopperste boei... Ja, hier zeggen we hem. Het finishschip. Gaat naar de bopperste ton. En dan zal het straks finishen wezen. Sibo Siesling. Toch ik een lietsbietje oorzakken. Maar nog steeds mooi onder kop van de midden. Wils Arend Wisse de Boer al oerstag is, die is bij de Geulonkaam. Dan maakt het nou de lange slag oerstuurwoord naar de bopperste ton. Ja, en die had blijkbaar wat mooi Heeg. Vlienen hier 1 oorwinning en de vierde zere.
En het lijkt erop dat er dat kunstje weer uit heel zo. Gele Tadema is om de boei heen. En kiest ervoor om gelijk uw stuurbord voor te gaan. En zouden er dan nog een soort verhoringen in dit rak zitten. Het vorige rak weer dat wel het geval. Maar het lijkt er nou wel op dat de wien ietsje constanter is. Ja, dat begint ook echt op zielen te lieken. Ik bedoel, er staat volle meer in. Duidelijk volle meer. Het is juist, ik kon de boordjes in de skippen niet lezen. Vanmorgen is er nog wat meer voor wien voor zijn. Mooi hele hege temperaturen dus. Ik zou steeds meesten kom manmachtig naar Sleertaal op de Sletten maar. Hebben we prachtig waar om te zwemmen, maar zeker ook om te zielen. Walter de Vries, die gaat morgen als je thuiswetter. En dan hoopt het denk ik wat beter te doen als je het, want hij striekt je mooi makkelijk in de achterhoede. Wils maar de Marijn Alstoorn des heren die toch wel extreem de bakboord kant. Ik zie het denk ik in een ultieme poging om nog wat naar voren te komen. Brodde wil hier ook. Ja, wij hebben aardig wat lawaai op de koptelefoon. De hele familie Sieslingen aanhang lijkt wel uitrukt en het hele dorp Driel zal wel leeg wezen. Staat. Oh, jongen, dat is even een dure vergissing. Ik hoop dat je nog uit de cabine komt straks. Jaap Hofstee had de gong te pakken. Mooi die nieuwe formule moesten de vliegen hier heel wat kilo's in het schip. Waren alweer er bang dat er net goed mee omgeeft zo, maar ik nou weer en ik vlieg niet blikt dat het hem helemaal niks uitmaakt. En lijkt het voor het publiek misschien dan wat saaier, of lijkt het een schilderij? De spanning aan boord is er absoluut net minder om. Omdat je de wien soms zo onwis is in de vlagen. Waar kom je te lanen? Waar krijg ik hem te pakken? Dit ziet mooi. Ze lezen er al aardig schever in dan in het begin van de wedstrijd. En het is al 1 minuut voor 6 de tijd hebben we reglementair nog starten mochten. Nou, gelukkig wordt het voor de man en voor u net zo let. En sjurren we hier het finishskip op de vagroen. Er hing ik een wit mooi reerde vlaggen. Dat is een wit mooi reerd cruiser in. En dat betekent een boert wat op het schip staat. Dat er controle is van een aantal schip. Dat vindt Else plak. En moet je je melden bij de startkotter. En wordt er even gecontroleerd wat er al hier aan boord is. En dat goed van elkaar is volgens het wedstrijdreglement.
En dat is dus juist de Sietse Broersma ook aan. En die het joen wat voor sancties daar op zijn overtreding stonden. We hier het al even eerder meldt met de overtreding weer dat er een tuig aan boord hier wat net keurt hier. En daar had er net missiel, dat hier er wel aan boord, maar alle tuigen die je aan boord had, je maar net meer dan 3 fokken en 2 grutzeilen aan boord had. En die jaren alle eer voorzien te wezen van het stempel van de IFK's en budget dat ze keurt winnen. En dit weer een ploegje tuig, zoals ze zelf zei, en vergeten we je op te rommen. Arend Wisse de Boer, een lieketje voor eerst. Mooi, een grote voorsprong op zijn eerste dajoverwinning van de IFK's 2020 te varen. Daar is de boei. En rechts zullen we de startskip. Ja, korter is het net, die had ze bij de IFK's, bij de SK's. Ja, ik kan zeggen, de wien behoorlijk onhelle had. Juster dus Olfde. En dan doe je het zelf mooi. Dat je het feestje vieren kennen. Ja, dan ga je 3-1, Koos. Maar ja, als je niet een wedstrijd in Alve, dan zit dat minder hut op voor het klassement. Maar dit liep het er mooi op voor de man. Hans Boersma op de reg, mede-eigenaar van het scootje. Ja, het wordt al een beetje vierd. Ja. De ontspanning, de spieren kennen al wat losser. De glimke komt al op het gezicht. En dat kan alleen nog als je een hele mooie voorsprong hebt. Ja, daar ben ik als benieuwd dat Lucas Bouwman nog tweede luid of wat Jaap Hofsteen te pakken kregen had. Dat liep het voor eerst Jaap Hofstee die er al een mooi stukje voor Lucas Bouwman is. We kennen net zien hoe heeg zien er maar lezen, maar ik zet me heel voor het eerst op Jaap Hofstee. Die liep het je toch mooier uit te komen. Ja. Flinier de beste, dit hier werd de beste. Op de Hegemer maar. En maar groot verschil. Wat hij luidt er een uit. Een heel lijn. Arend Wisse de Boer, die noteren we op nummer 1 voor Joet op de Hegemermar. De spanning zit hem in de nummers 2 en 3. Jaap Hofstee, Jet nou woensdag. Komt dan op bakbord aan en had dan ik varang op Lucas Bauma. Mat er die varang vregi of had er al zo volle romte dat het de romp verdeel kan? En dan maar snijden, hè. Deze man juster. Voorlijste en lijste. En Dat- dan lezen ze tweede en derde. Mooi voor Ad. hun en mooi voor het klassement. Ja, en Jaap Hofstee kruist hier rom voor Lucas Bouwmadel. En Lucas Bauma ken nou ik woensdag. En dan kunnen we alvast noteren. Al, ja, hij maakt ook ton nog wel bezielen, maar we beginnen vanuit het Jaap Hofstee. Maar waar zit er dan nog? De snitsers. Ja, Dus als het twee vechten om een been, dezelfde rust, die komt je nog om het hoekje Karelien. Kan die er nog mooi de kop indraaien? Jaap Hofstee had een heel soort gong. En kennen de snitsers dan hier nog, weer is er dat erop, weer is er dat erop. Het is direct bakboord stuurboord nog. Het is bakboord Ja, stuurboord, maar je meent nee, dat is wel Jaap Hofstee. Maar Lucas Bauma, waar Die zit hij? Nee, Die die- zit daarboven. En daar kan ze wel tussen. En toch, ik weer een prachtige prestatie van Arnold Venema. Wie die juster net vijfde. Die wie juster vijfde, ja. Nou, dan had ik dat goed onthouden. En dan een vijfde. En een derde plakje. Dan konden zij virtueel wel eens de leider van de IFK's 2000 wezen. En dit komt dichtbij, hè. Zeker Heerskop die prikt hem direct nog tussen.
Maar wij gaan eerst even naar het wetter, naar de Zit winnaar. nog heel tijd op, want het is feest om boord van de 3 gebroeders Arend Wisse de Boer. Wat een opluchting, denk ik. Eindelijk. Godverdikke. We gaan, wat weet Sneur? Nee, Juster. En we op zich ronden ik wel. Alleen ja, we komen nergens bij en de vernieling op een bepaald plek, ja, dat heeft alle pech. Juste begon je van al laatst. Hij moet uiteindelijk nog wel wat plakjes winnen kennen. Maar nou ja, nou betelt het me echt uit. Ja, precies. En nu winnen we vrij voort op de start en dan is het klaar. Dan het rent echt wel, maar het moet er even uitkomen. Machtig, hartstikke leuk. Dit is misschien prachtig. Ja. Ander, Mike hem even van die hoel pikken. Mike. Dat mag ik wel. Ze hebben er misschien Elke. Eerste dus Arend Wisse de Boer, de 3 gebroeders. Het zwarte wie via Hofstede te worden. Arnold Venema, maar dezelfde rust treien. En de grote pier dacht ik, maar Lucas Bauma vierde, hè? Dat klopt. Nee, er gebeurt hier nog van alles op de finishlijn. De KL en de Sikke Heerskop maakt hier al je manoeuvres die wij even mist hebben. Wat er nou aan de hand weer. En de Elkje Twaalde weer achter. Matten ze een roentje draaien. Ja, hier gebeurt iets op de lijn. Ze zit al koor rond te sjen. Ze zijn nog steeds net finest. En profiteert Gele Tade maar ervan? Ja, ze komen er al hier tussen. En je doet er nog hier in het gat en had die ruimte genoeg. Ja, dit is een chaos hier op de finishlijn. Komen die dan, Helly die de tonnen nog? De Ilkje zit er weer onder. Die loopt helemaal stil. Gele Tadema gaat je reglementair en die liet het er wel een hele sprong te mooi zien. Want ik de Ilkje ken nevens mij de boei net beginnen. Jongen, wat een chaos hier op de finishlijn. Ken de Ilkje de boei nog beginnen. En Sikke Heerskop, wie ze krijgt al haast bij de boei. En die zou het gat indoeken, maar dat koehel dan net. Jit hier achter alles del. Ja, die kwam toch van een 6e zonder plakje ooier. En mat nou achter alles del. En dan ben wij straks benijd wat de uitslag is. Ja, de Ilkje, Schurm. Er zit wie Schurm het gatsie. Maar hij heeft geen gang. Hij is nog net door de lijn heen. Je moet er helemaal vrij varen. De KL is op nij helemaal waarom. En jouwt nou de scoorten romte. Maar wat doet hij dan? Let hij er iedereen ertussen? De fokkiller, hij laat toch gewoon op bakboord? Ja, wat is dit? Je moet er wel de juiste koers horen. Wat een chaos hier op de finish. Die wordt alleen nog maar grutter. Wat tot Marijn Alstoren. Zak kun je niet zien. Je moet er wel de juiste koers naar de boei gaan. Je moet je net samen. Dit is een. Ja, je kan wel wiezen, maar nou weer omheen komen. Wat een rare manoeuvre. En die Elkje Twa, die laat Elkje Twa loopt nog. Had hij het anker al uitgooid, maar die mooi haast net aan boord had volgens mij. En de gaat de KL Werhoestag. Wat maakt je deze mannen er een potje van? Dit is meer frustratie dan ziel nevens mij. Want nevens mij, we kennen het net goed zien, ben ze nog steeds net over de finish. En ze lezen nou weer op stuurboord. Nou Koos, nou mooi stil even, want ik had er niks meer over te vertellen nou. Nee. Het schiet ik als wij dat Sibo Siesling op de tonnen fan is. Nou, dat is dan. Zullen we een rondje draaien, Matten? En is dat dan nog steeds de Ilkje die nou weer opnieuw draait en daar achter Delmat? En dan vreeg ik mij al dat de KL nou wel Marijn Alstoren wel over de lijnkamer is. Of gaat hij nou een steward? Nee, hij gaat nog een keer. Ja. Ik zie geen vlagen voor eerst. Misschien onze camerameester dichterbij. Dat kan natuurlijk nog altijd. Het Vernij ziet hem in de stut. De Ilkje is nog steeds net door de lijn. En de KL ik net. Zeker Heerschop nou haast al. De KL is nou over de lijn. Jongen, wat. Ja. En daar heel spietig voor hun.
haast op de laatste plak. Maar ze pakken nou toch weer wat. Terug de chaos die erachter ontstaat. De Makemers over de lijn. Ja. En je moet wel eens even de hand niet hier. Je moet wel eens even praten worden. Wat wie hier nou krijgt onder de hand. Bij Marijn Alsthoorn. En ik de Ilkje 2. Oh, ken je hem nou dan wel, Helly? Het liep het voor eerst wel, want ze hebben de scoort aan. Ze scoort al wat losser. Maar ik, die donder je een heel eind naar onder en ta. Ze krijgt nog op een 6e zonde plakje tegelijk met de KL. Dan zouden wij graag van het finishskip de officiële uitslag gaan wollen. Want ik ken geen trui meer van Breidje. En ben er dan nog protesten? Je zou een sessie. En is Walter de Vries dan? Nee, dat is net de laatste. Er komt nog in. Hiels we jaren dat nou Elsnier finished is. En in ieder geval wist de eerste 5, denk ik. Ja. Dan zo stond hij nog even opnemen. Arend Wisse de Boer, de 3 gebroeders, de Griek. Het Zwarte Wie van Jaap Hofstede, 10e op het tweede plak. Arnold Venema, maar dezelfde rust. Stits, Tredde. Jorwert, de Grote Pier van Lucas Bauma. En doe, nevens mij, Gerard Adema, maar het warp Jestermar. Ja, het staat in Kwappenekbus op de site en op de app. Dus dan kun je dat al eens zien. En het zou wel eens zo wijzen kennen, dat is toch helemaal gelijk gaan dat Arnold Venema nou na 12 wedstrijden de leiding in het klassement had. En dat betekent dat wij de uitsturing afsluiten. Laat graag voor hem al je dingen. Morgen, we hadden al eerder zijn op de Slettermermaar bij Sleert. En hopen we dat we eens een keer echt om jouw betrein los kennen. En net zoals jou het een start weer eruit sketten worden. En eerst om kwartier voor 5 dan echt los kennen. Maar het moet zeggen, de commissie had het allemaal vaak van krijgen om hier op de Hegemermaar bij Heeg toch nog een wedstrijd, de tweede wedstrijd van de Grote A-klasse te zielen. En je maar de uitslag mooi kregen. Arend Wisse de Boer, hij won Vlienier hier op het wetter. En hij deed dat deze keer weer. Dank voor het zien en het hartje. Graag onder een keer. Onmorgen dus op een Slettermermaar.